Welkom bij deze nieuwe editie van de Cultuurcatting. Wat hoor ik nou toch? Wat is dat nou? We gaan even kijken. Hé? Maar dat is bijzonder zeg. Hallo? Hallo. Hé, wie is dat nou? Wie het is, weet jij dat niet? Ik ben Kabouter Fluitenkruid. Wat leuk zeg. Oh, wauw. Een echte grote, kleine beroemdheid in ons programma. Vind je? Ja, vind ik wel. Oh, ik heb er altijd van gedroomd om een kabouter te ontmoeten. Nou, dan bij deze. Dat lijkt me leuk. Dat is echt hartstikke leuk zeg. Hey, wat leuk dat je in ons programma komt. Ik zie dat je buiten bent. Waar ben je op dit moment? Nou, ik zit heel dicht bij mijn huisje in het bos. Ah. Daar ben ik vaak te vinden natuurlijk. Hè? En ook nu, want eigenlijk woon ik in het bos. Hè? Dat snap je wel. Dan heb je wel geluk, want met deze coronatijd moeten wij allemaal binnen blijven. Maar jij woont in een prachtig bos. Ja, dus dat is mijn huis en mijn thuis. Dus daar mag ik dan ook zijn. En wat jouw naam is? Kabouter Fluitenkruid. Nou, dat ga ik niet snel meer vergeten. Kabouter Fluitenkruid, wat doe jij zo de hele dag? Nou, zeker in deze tijd, in de lente. Ik loop door het bos en ik zie wat er allemaal gebeurt. En in de lente gebeurt er heel veel. Want de bomen worden langzaam maar zeker groen. Maar weet je, de vogels die fluiten. En ik heb al wat vlinders zien fladderen hoor. Jij ook? Ja, die heb ik inderdaad wel gezien. Maar ja, dan vanuit mijn achtertuin, want wij mogen nergens naartoe natuurlijk. Hoe is dat voor jou? Ja, natuurlijk. Ik zie ook bijna geen mensen. Hè? En ik vind het altijd leuk om mensen te zien. En om kinderen te zien natuurlijk. Want ik ga ook vaak naar scholen. En daar ga ik dan met kinderen praten en muziek maken. En dat kan nou niet. Wat leuk zeg. Dus je bezoekt normaal altijd de scholen? Ja, die ga ik op bezoek bij scholen. En dan gaan we samen zingen en spelen en dansen. En op muziekinstrumentjes spelen en zo. Ah, dat is echt superleuk. Wat jammer dat ik nou niet op school zit. Maar ja, nu zijn de scholen natuurlijk ook dicht. Dus daar kun jij ook niet naartoe, hè? Voorlopig niet, hè. Dat is jammer. Ja, en heb je enig idee waarom dat is? Ja, ze zeggen dat je ziek kunt worden, hè. Corona of zo heb ik gehoord, hè. Ja, dat klopt, ja. En daar kun je heel erg ziek van worden, groot en klein. Dus moeten we eventjes binnen blijven natuurlijk. Ja. En ja, dan kun je ook niet naar familie of opa en oma. Heb jij er ook last van? Ben je helemaal alleen of heb je familie? Nou, nee, natuurlijk niet. In mijn kabouterfamilie zijn er natuurlijk meer kabouters. Nou, die mag ik nou ook niet bezoeken. Dus ik blijf wel in de buurt van mijn eigen huisje natuurlijk. Ja, en dan af en toe zwaai je naar elkaar en dat is het dan maar. Ja, en soms komen er ook nog mensen langs. En dan maak ik dan even een praatje mee. Want dat vind ik wel gezellig. Ja, maar wel op afstand, hè? Want alleen op afstand mag dat. Ja. Ik heb gehoord, 1,5 meter. En dat is, in kabouterafstanden is dat best ver. Ja, inderdaad. Nou, nog even volhouden, denk ik dan maar. Als het nou geen coronatijd meer is, hè, kabouter, wat ga jij dan het liefste doen? Dan ga ik het liefste zo gauw mogelijk weer op bezoek bij kinderen op scholen. En ik ga natuurlijk weer verder wandelen in de natuur. Want daar voel ik me het beste thuis. Ja, dat geloof ik. Nou, ik denk dat ze jou vreselijk missen op de scholen op dit moment. Dus ik vind het heel erg leuk dat ik even met je kan kletsen. Zeg, heb jij internet daar in het bos? Natuurlijk, kabouter-internet, heel speciaal. Nou, dat is makkelijk. Als dat nou wel een beetje snel genoeg is, kun je mij misschien een filmpje sturen voor alle kinderen die jou op televisie kunnen zien nu? Oh, ja, dat is een leuk idee. Dus nou ja, ik ga vragen of Kabouter Fluitenkruid zijn eigen video dan even wil aankondigen. Dan wens ik jullie heel veel plezier met het kijken en ik verheug me erop dat ik hem straks weer in het echt kan zien en jullie denk ik ook. Dankjewel voor het kijken en tot de volgende Cultuurcatting. Nou, jongens, meisjes, hier komt hij. Kabouter Fluitenkruid in het bos.
Hey, hallo vloekjes, hoe is het met jullie? Hey, ja, ik heb het gehoord, jullie kunnen niet naar school, bijna de hele dag thuis zitten en niet zoveel met je vriendjes spelen. Daarom laat Kabouter Fluitenkruid jullie dit mooie plekje zien in het bos. En hier is mijn lievelingsboom. Kijk eens hoe groot die is, met zijn prachtige grote takken als dikke armen. En zijn dikke buik, zijn stam. En kijk hier beneden, al die wortels, moet je zien, wat prachtig. En daarboven zie ik al knoppen. En in de knoppen, daar zitten de blaadjes. Want het duurt niet lang meer, dan wordt alles weer groen. Ja. Oh, sorry, ik praat een beetje te veel hoor. We gaan muziek maken. Ik zoek even iets om te trommelen. Oh, mijn bostrommel staat hier nog. Ja. Oh, even mijn draadje weg. Zo. Ik ga trommelen en trommel mij maar na. Heb je iets om te trommelen? Het kan ook op de grond hoor. Met 2 handen. Daar gaat hij. Ik trommel, dan jij. Oh, fantastisch. Dat hebben jullie goed gedaan. Hey, weet je wat? Ik ga een vrolijk lenteliedje zingen. In deze tijd. Het is lente, maar er is ook veel verdriet en ellende. Maar de natuur, die gaat steeds maar door. En er komen steeds nieuwe, mooie dingen. En daar ga ik over zingen. Doe je mee? Hey, Kabouter Fluitenkruid. Ik ben zo blij dat het zonnetje schijnt voor mij. En voor jou, en voor jou, en voor jou is de lucht vandaag zo blauw. Trommelen! Ik ben zo blij dat de vogels fluiten voor mij. En voor jou, en voor jou, en voor jou. Kom en zoek die vogel gauw. Hé, waar is die? En we gaan trommelen. Jullie. Ik ben zo blij. Alle bomen hier op een rij. Ja, die krijgen van mij een zoen. Want ze worden allemaal groen. Kloppertjes, het wordt lente. En trommelen. Ik ben zo blij. In het bos voel ik mij vrij. Ja, het bos is zacht en groen. Ik ga een lekker dutje doen. Trommelen. Jullie. 1 keer nog. Ja, dat is een mooi plekje. Kijk eens hier met prachtig mos. Hier ga ik mijn lekker middagdutje doen, jongens. Oh, kom, sloepertjes. Kabouter Fluitenkruid gaat even lekker slapen. 's Nachts slaap ik in mijn huisje, maar overdag lekker op het mos. Oh, kijk eens wat zacht dat mos is. Heerlijk. Nou, eerst even nog een slaapliedje. Daar komt hij.
Slaap lekker. Dag vloepertjes, tot de volgende keer.